Testing 1, 2, testing 1, 2, test. Even kijken hoor, of Tom Peterman aanwezig is. Ja, ik denk het wel. Even kijken, Tom. Natuurlijk handje omhoog gegooid? Nee. Yes. Ah, oké, Tom Peterman zie ik niet. 1, 2, 3. Dacht het wel. Kijken. Even op Tom wachten, want hij is niet aanwezig, zie ik. Ik hoop het. Nou, ik ga even. Even kijken hoor, Tom, kom er maar in. Ja, daar is hij dan nog. Ik was je even kwijt, ja. Ja, ik stond te wachten. Ik denk, er gebeurt niks. Ja, er gebeurde wat. Alleen het punt is dat Harm heeft een code. Er is een of andere code die moest ik invullen. En Zoom die heeft, Ah. kijk altijd met, het is altijd leuk hè, met applicaties zo dat je altijd 400 keer een code moet invullen. Want Ja. ik heb het een half uur geleden getest, hadden geen code nodig, nu opeens wel. Maar goed, je bent het, dat is al het belangrijkste. Zo is dat. En Ja, ik weet niet of jij? je. Hè? Ja, ik ben er klaar voor, jij ook? Ja, ik ben altijd klaar voor. Mooi, mooi. Even kijken, wil jij het. Wil je aftrappen zo? Even kijken hoor, je moet ook iedereen. Who can see your messages? Dan moet ik natuurlijk eerst aanvinken dat iedereen dat kan zien. Everyone. Dus iedereen kan in de chat even aan ja of nee zeggen dat of we goed verstaanbaar zijn en dat je ook ons goed ziet. Dat is ook wel het belangrijkste. Ja, nu wel. Nou, iedereen kan ook gewoon een vraag stellen in de chat. Dus van harte welkom iedereen bij deze kick-off weer op maandag van de crypto's. Dus ik zou zeggen van kijken wat jij nog te vertellen hebt. En haak zo in, Tom. Nou, helemaal goed. Misschien goed om mij van tevoren te vragen van zijn er vandaag wat meer startende cryptobeleggers of zijn er wat meer ervaren cryptobeleggers? Misschien dat je even kan zeggen starter of ervaren in de chat. En als je vragen hebt over een bepaald onderwerp, of je ook eventjes in de chat wil zetten, dan kan ik daar Ja. zo direct eventjes rekening mee houden op het moment dat we de presentatie gaan houden. Nou, we krijgen Ja, al wat ervaren. Ja. signalen binnen. Marcel zegt ik ben ervaren, Bart zegt ervaren, Marja zegt ik ben starter. Ja. Even kijken wat er zo direct allemaal nog meer binnenkomt. Nog niet gestart. Oké, kan ook nog. Nou ja, goed, eigenlijk als ik zo een beetje kijk, is het een vrij gemengd beeld van ervaren crypto traders, starters en potentiële starters. Wel een gemêleerd gezelschap, Tom. Ja, Nou, nou, mooi, dat welkom iedereen. wel Ja. leuk. Welkom inderdaad. Nou, zal ik vandaag aftrappen, Jan Robert, of wil jij vandaag aftrappen? Ja, doe jij maar. Is goed. Ja, oké. Nou, dan ga ik beginnen om even mijn scherm te delen. Nou, ik begin vandaag eventjes met mijn Linktree / cryptosignalen. Dus even een overzicht van, en mocht je wat terugzoeken van mij, dan heb je hier een overzichtje van mijn website. Alles in één pakket aanbieding. En als je nog eens uitgebreid wil kijken van, nou ja, wat we nou doen, dan kun je het webinar hier ook terugvinden en rustig terugkijken. Daar gaan we wat uitgebreider in op de cryptomarkt. Hoe werkt de cryptomarkt?
Hoe kun je ervan profiteren? Wat zijn de lange termijn cycli? Dus mocht je daar even een keer de tijd voor hebben, dan raad ik je dat zeker aan om dat even te kijken, mocht je het webinar nog niet gevolgd hebben. Nou, dit is mijn website, cryptosignalen.com. Bieden crypto of Bitcoin en Ethereum signalen. Nou, daar kom ik zo direct op terug. Dan gaan we even kijken naar wat de markt op dit moment voor signalen geeft. Waar we staan, wat de trends zijn. En nou ja, wat we kunnen verwachten, zeg maar, op basis van het model. Nou, even spoiler alert. De klanten hebben op dit moment een verkoopsignaal gekregen rond de 23.500. We zitten ofwel short ofwel uit de markt sinds dat niveau. En inmiddels staan we ruim 10% lager. Dus dat was wederom een goede call. Nou, eventjes wat crypto-nieuws wil ik eigenlijk mee beginnen. Gewoon even wat even up-to-date blijven van wat is er nou de afgelopen week aan nieuws uitgekomen. Nou, onder andere dat FTX, de crypto-beurs, een van de belangrijkste crypto-beurs ter wereld op dit moment, die groeide met 1000% vorig jaar. Ze groeiden van 90 miljoen winst naar meer dan een miljard. Dus daarmee is het natuurlijk ook een, ja, zowel een hele winstgevende als ook een waardevolle exchange. En wat je nu ziet is dat de eigenaren van Sam Bankman-Fried ook aan het uitbreiden is en andere cryptobedrijven aan het opkopen is. Dus hij is zowel zeg maar, zijn exchange aan het groeien, als ook noodlijdende bedrijven. Nou, we hebben het vorige keren ook over gehad. En met de investeringen in cryptolenders onder andere. Wat dan wel goed is om te weten, is bij FTX kun je ook dollars aanhouden. Dus we hebben het niet over digitale dollars, zoals Tether bijvoorbeeld of USDC. Nee, echte dollars. Alleen het is wel goed om te weten dat die niet FDIC insured zijn. Dus niet gegarandeerd door de Amerikaanse overheid. Nou, over stablecoin gesproken. Kwam berichtje naar buiten dat stablecoins op dit moment meer dan 80 miljard aan korte termijn Amerikaanse staatsobligaties aanhouden. Nou, Amerikaanse staatsobligaties worden natuurlijk gezien als de meest veilige belegging die je kunt doen. Dat met name natuurlijk voor korte termijn obligaties, omdat je daarmee geen renterisico loopt. Ook nog even een ander leuk nieuwtje is dat Tether nu haar reserves gaat rapporteren per maand. Er zijn in het verleden natuurlijk best wel een aantal geruchten geweest dat Tether niet voldoende reserves zou aanhouden. En nou ja, dat die munt dus onderuit zou kunnen gaan. Om dat gerucht tegen te gaan, zijn er al diverse rapportages geweest waarin het bedrijf aantoonde dat het wel degelijk over de voldoende reserves beschikt. En ook om nu nog verdere transparantie hieraan te geven, hebben ze besloten om naar een nieuwe accounting firm te gaan, naar BDO Italia. BDO is natuurlijk ook gewoon een hele grote en gerenommeerde accounting firm. En ze gaan een maandelijkse rapportage in plaats van drie maandelijkse rapportage. Dus ik denk dat dit is gedaan om nog verder die geruchten, die twijfel in de markt van heeft het bedrijf ten alle tijde voldoende reserves of niet, om dat gerucht de kop in te drukken. Ander nieuwtje is dat de CME Group Ethereum opties gaat aanbieden. Wat natuurlijk nou ja, Ethereum nog meer een gangbaar instrument maakt, geeft aan dat het ook voor institutionele partijen steeds makkelijker toegankelijk wordt om in Ethereum en opties en dergelijke te handelen. Het wordt steeds meer een mainstream financiële instrument en ook belegging. Nou, dan wil ik even kijken naar het bull and bear sentiment. Dit bedrijf heeft daar een indicator voor gemaakt, waarbij 0 extreem bearish is en 1 extreem bullish. En dat is gebaseerd op social media. Dus denk aan data verzameld uit Twitter, Reddit en Bitcoin Talk. En hier kun je dus maar real-time volgen hoe het sentiment is bij de diverse partijen.
Nou, als je dan de details wil weten, dan zie je dat er verschillende kleuren zijn. Nou, je ziet het instrument, het is XPT US dollar, dat is de Bitcoin. En dan zie je ook de verschillende kleurtjes en het sentiment. Nou, op Twitter is dat op dit moment het slechtst. Dus de sentiment op Twitter is het meest bearish met 0,2. En ik denk dat het gemiddeld dan 0,215 is. Nou, dat geeft aan dat men op dit moment algemeen heel bearish is. En ik denk dat je dit soort dingen meer als een contra-indicator zou kunnen gebruiken. Nou, ik zie dat Jan Robert even een link erin heeft geslingerd van zijn boek. Prima. Wilde ik eventjes verder gaan. Ik zal ons even de chat weghalen. En dat is met het nieuwtje dat Colombia de introductie van een CBDC, oftewel een Central Bank Digital Currency, overweegt om transacties te faciliteren en belastingontwijking te voorkomen. Nou, dat is natuurlijk altijd hoe dingen verkocht worden. En nou, mensen die mij wat langer volgen, die weten dat ik daar ook mijn ideeën en vooral mijn bedenkingen bij heb, bij CBDC. Omdat op dat moment natuurlijk de overheid volledige controle over jouw uitgaven en inzicht in jouw uitgaven kan hebben. Dus je privacy vervalt en de overheid die kan doen en laat, zeg maar, kan jou aansturen. Maar dat is natuurlijk niet iets wat ik fijn vind, wat ik leuk vind. We hebben natuurlijk ook wel discussies over de digitale identiteit. Ook hier is de overheid mee bezig. Ik vind dat zich hier ook tegenaan moet bemoeien. Maar je ziet ook dat de markt hier mee bezig is. En een bedrijf dat daar vrij groot in is, dat is Unstoppable Domains. En die zijn nu ook bezig om een product verder te verbeteren. Zodat je gewoon je digitale identiteit web-free kunt hebben. Zonder overheid, zonder daar een overheid voor nodig te hebben. Nou, wil ik eigenlijk eventjes naar de charts gaan van de belangrijkste crypto. Allereerst eventjes de totale cryptomarkt. We zien dat die op dit moment zo rond de 980 miljard zich begeeft. 982 om precies te zijn. En dat die, zeg maar, flink is afgekomen. Nou, dat heeft natuurlijk alles te maken met de prijsontwikkelingen van de belangrijkste valuta. Denk aan Bitcoin, denk aan Ethereum en met name ook, nou ja, de altcoins zullen natuurlijk ook wel flink op een flinke klappen hebben gehad. En het grappige is dat je eigenlijk ziet dat, wat wij zeggen, Jan-Robert? Nou ja, nee, ik ga gewoon even, ik ben aandachtig aan het luisteren, dus ik haak straks vragen. Ik hoor even een geluidje, dus ik dacht je wil even wat... Nee. Ik zou niet durven, Tom. Nou ja, voel je vrij, hè? Het is interactief. Dus des te leuker als we ook een discussie kunnen hebben. Of dat je het zegt van, nou, weet je wel, vind je dat? Ja, precies. Maakt alleen maar dynamisch, hè? Ja, want ik heb een aantal charts inderdaad, die ga ik niet dubbel laten zien. Dus die ook laten zien, wil ik ook laten zien. Inderdaad, wat wel een... Dit is inclusief BTC, is het volgens mij, hè? En... Total crypto-markt. Ja. Wat eigenlijk technisch hier, zeg maar, opmerkelijk aan is, is dat deze high weer correspondeert met deze low. Dus nou, dat je eigenlijk een volledige retracement hebt gezien naar feitelijk het supportniveau van de, nou ja, van de vorige bodem, zeg maar, van de vorige consolidatiefase. En dat doet mij ertoe vermoeden dat wij zeker nog eens dit niveau gaan opzoeken. Ik hoop alleen dat we eerst nog eventjes een retracement gaan zien. Maar ik zal zo direct ook terugkomen op wat het model hierover zegt. Ik wil eerst eventjes gewoon de traditionele technische analyse doen. Omdat dat toch is iets wat veel mensen gebruiken. Zonder dat ik daar iets over vind. Pak ook eventjes de Bitcoin dominance. Dan hebben we natuurlijk al vaker een chart op losgelaten, dus we zouden eigenlijk hier wat steun- en weerstandniveaus moeten zien. Nou, die zien we dan ook.
is nu gedaald naar 41%. Steun ligt net onder de 40%. Dus ik denk dat mochten we dat niveau gaan opzoeken van net onder de 40%, dat we dan ook wel weer misschien een mooi instapmomentje hebben voor Bitcoin. Ja, ik vind dat het wel een aardige gedachtegang is, hè? Dat de Bitcoin die heeft aan de onderkant iedere keer de 40% opgezocht. Hè? Ja. Ook historisch gezien. Natuurlijk, helemaal in het begin hadden ze 100% market dominance. En zelfs vorig jaar nog 75% volgens mij. Maar we zagen dus met Bitcoin dat hij iedere keer als hij weer terugviel richting 40%. Maar wat we eigenlijk afvragen, we zien dus dat het aantal crypto's steeds aan het toenemen is. 20.679 inmiddels. Mm-hmm. En betekent dus als die 40% allemaal blijft staan, dat betekent dat eigenlijk Bitcoin nog steeds een heel groot stuk van de taart heeft, hè? En houdt. Nee, dat is natuurlijk sowieso, want of het nou gebeurt van 20.000 naar 22.000 crypto, als Bitcoin in zijn eentje 40% is, dan maakt het mij niet zoveel uit of die andere, ik zou niet eens zeggen 60%, want Ethereum heeft ook nog 20%. Mm-hmm. Dus laten we zeggen, als Bitcoin en Ethereum met z'n 62% hebben van de markt, dat betekent dat die andere 22.000, laten we zeggen voor de grap 21.998 andere crypto's, die mogen die 40% verdelen. Ja, dat is een beetje hoe de markt is. Dus het geeft aan hoe belangrijk Bitcoin en Ethereum met z'n tweeën zijn. En wat je natuurlijk moet bedenken, is dat die 22.000 andere crypto's, dat die ook wisselen. Want de vorige Bitcoin cycle waren dat hele andere namen dan nu. Dus dat bevestigt ook de stelling, want heel veel van die altcoins die gaan gewoon naar nul. Dan komt er weer een nieuwe trend. Dit keer was het DeFi. Vorige cycle was het weer wat anders. En de komende cycle zal het misschien GameFi zijn. Maar het zijn geen one-day flies, maar het zijn one-cycle flies. Dus altcoins die het één Bitcoin-cyclus van 4 jaar even goed doen, doen ze het een paar jaar, doen ze het even goed, kan je misschien, als je het net toevallig goed gooit, kan je er goed mee verdienen. Maar je weet van tevoren nooit welke goed gaan. Dus ze komen pas een beetje op je radar als je in de top 100 staat. Dan heb je natuurlijk al een groot deel van het rendement heb je al gemist. Ja, dus kortom, eigenlijk ook lang termijn moet je gewoon altijd Bitcoin en Ethereum gewoon hebben, naar mijn idee dan. Dat is dus wat ik al maandenlang hier ook vertel. Ik heb die studie gemaakt, ik heb uitgebreid bestudeerd. Maar als je serieus een lange termijn crypto belegger bent, dan moet je Bitcoin en Ethereum hebben. Dan moet je niet in mijn ogen in altcoins zitten. Altcoins moet je doen vanuit trading oogpunt. Dus stel bijvoorbeeld, we komen in de fase van de cyclus terecht, waarin de cryptomarkt als geheel weer gaat aantrekken, dan kun je speculatief wat altcoins opnemen. En dan moet je dat doen op basis van misschien technische analyse, of dat je de trend handelt. En natuurlijk kun je dan een goed rendement houden, maar dan moet je op een gegeven moment ook weten van als die cyclus weer is afgelopen, dan moet je ook weer uit. Maar als je gewoon buy and hold gaat doen met altcoins, dat is in mijn ogen de verkeerde strategie. Ik was er niet helemaal klaar, want we zitten nog even bij de Ethereum-dominantie. Die bevindt zich nu op 19%, dus wat ik al zei, na 41%, dat is 60%. Dat is eigenlijk wat we de hele cyclus een beetje gezien hebben, want toen Ethereum weer wat lager in de dominantie zat, zat Bitcoin weer wat hoger in de dominantie. Dus je ziet steeds dat het een soort van communicerende vaten zijn, dat ze per saldo bij elkaar 60% hebben. Ik zal eventjes kort mijn verhaal onderbreken, omdat ik zie dat er wat zijn vragen gerezen of niet? Dingen binnenkomen, even kijken hoor. Ja. TOC, Solana, het Luna-effect. Kijk, dat het ingespeeld is op mijn eerdere verhaal. Dus dan klik ik dit er eventjes weg. En dan wil ik eventjes gaan naar de technische analyse van Bitcoin en Ethereum. Oké, let's say USD. Ik zal USDT doen. Volgens mij hebben we deze status chart. Even kijken of, hier zien we dus ook wat lijntjes die we al eerder getrokken hebben. Het grappige is dus dat dit is een lijntje wat we
al wat langer hebben staan. Daar bevinden we ons nu op de bodem toe. Dus het zou best kunnen zijn dat we nu eventjes een retracement gaan zien tot in ieder geval 22,5. En wellicht ook iets hoger. Nou, wel, ja, ik denk eigenlijk tussen de 22,5 en de 23,5 retracement zou eigenlijk mooi zijn. Als we eventjes zeg maar in, nou, als we in dit gebied zouden komen, zou het helemaal mooi zijn. Even een retracement en dan zou ik persoonlijk even weer wat gaan realiseren. Maar we hebben net een klapper gehad. Dus de vraag is of we meteen door dit niveau heen gaan. Dat is ook een oude swing low. Dus ja, even kijken hoe zich dat verder gaat ontwikkelen. Dan ja, even kijken. SJ die vraagt nog wat jouw idee is. Met Ethereum na die 15 september, naar die merge. Naar mijn idee zit er gewoon alles in het prijs. Bij de rumor sell effect verhaal, ja, denk ik. Dus, denk het ook, hè. Ja, dus dat is wat ik denk. Even kijken hoor. Nou, laten we eerst even de lange termijn charts op kijken of we dat wel wat langer. Dan had die cryptomarkt behoorlijk zwak blijft liggen. Dat had ik niet verwacht, eerlijk gezegd. Ik had verwacht dat dat het wel wat sterker zou zijn, maar... Ziet hem niet al te florissant uit? Nee. Nou ja, kijk, wat ik wel leuk vind is, zeg maar, dit is echt wel een belangrijk steunzone. Dit, ja, van dit tot dit. Nou, dit hebben we dan ook precies aangetikt. Dus, we gaan nu een beetje richting het evenement. We zien al wat zwakte bij Ethereum. Wellicht nog een kleine retracement, precies corresponderen met een oversold overbought situatie. Het lijkt een beetje bij de rumor, hetzelfde effect voor Ethereum. En ook als we gaan kijken naar de lange termijn cyclus, mocht je daar meer over weten trouwens, dan ik zou zeggen, abonneer je dan ook even op mijn nieuwsbrief. Op basis van de lange termijn cyclus zijn we nu eigenlijk nog wat vroeg voor een echt herstel. Dus ik denk dat we nu eerst een zijwaartse fase ingaan, waarbij we mogelijk nog een keer richting de oude bodems gaan. In ieder geval bij Bitcoin, wellicht ook Ethereum. En dat je dan langzamerhand richting accumulatiemodus moet gaan, maar nog niet te wild. Correspondeer ook met macro. We zien natuurlijk nog ontzettend veel onzekerheden. Dus ja, in mijn ogen zijn we nog niet in de bullmarktfase aangekomen. En moet je dus ook nog niet spelen alsof we in de bullmarkt zitten. Ik wil eigenlijk nu even naar mijn model. Want zoals jullie weten heb ik natuurlijk een technisch model ontwikkeld. Op basis waarvan we Bitcoin en Ethereum kunnen traden. Dan ga ik even opstarten. Dan zal ik het klein maken, anders kan ik het niet meer sharen. Maak alles wel even klein. Dan is het gewoon even wat makkelijker. Ja, nou ja, voor de trouwe kijkers, die weten natuurlijk wel hoe het werkt. Zeg maar, als allebei de indicatoren blauw zijn, heb je een koopsignaal. Al worden ze alle twee rood, heb je een verkoopsignaal. Nou, dus krijg je een verkoopsignaal Bitcoin op. Even kijken, kijk, hier worden ze alle twee rood. Nou, dat was zo rond de 23.500. We staan nu op 21.100. En bij Ethereum, ik moet even hierop klikken. Nou, was dat deze. Dus dan zit je rond de 18.16 en we staan nu op 15.65. Nou, mocht je deze signalen nou ook willen ontvangen, ga dan eventjes naar... Wacht, kijk even weer stoppen met share. En dan ga ik even terug naar mijn webgedeelte. Ik
Mocht je de signalen nou ook willen volgen, ga dan eventjes naar mijn website of naar mijn landingpage. Ik bied een alles in één pakket waarbij je volledige educatie en de signalen en ook NFT-signalen. En over NFT's gesproken, er komt binnenkort een hele interessante NFT komt eruit. Die denk ik een goede investering mogelijk zou kunnen zijn. In ieder geval waar ik in ga investeren. Dus wacht niet te lang als je die mee wilt pikken. Dit is de landingpage. Die zal ik ook eventjes in de chat zetten. Paste. Ja, dus mocht je de signalen via je telefoon binnen willen krijgen, dan kun je ze krijgen via deze link. En mocht je met ons mee willen traden, met of Jan Robert of met mij, dan kun je dat doen via traders vergelijken. Ik zal even ook mijn linktree zal ik. Zou het ook een iets misschien wat we kunnen zeggen, spoiler alert, maar we kunnen ook via Bitfavo binnenkort volgens mij handelen via traders vergelijken, automatisch. Ja, klopt. Via automatisch meedoen moet er wel bij zeggen. Bij traders vergelijken kun je niet short traden, dus dan alleen long only. Ga je gewoon uit de markt, je gaat dus niet short handelen. Mocht je ook short willen handelen, klik dan even op het alles in één pakket, dan krijg je gewoon een signaal en dan kun je die gewoon bij een broker naar keuze doen. Daarover gesproken, ik heb natuurlijk net gesproken over diverse brokers. Mocht je daar meer over willen weten, zou ik zeggen, check even mijn blog. Er zit heel veel gewoon gratis informatie op. Waarbij je dus ook kunt leren van, wat is nou bijvoorbeeld een... wat is een goede broker? Of hoe werken liquidity pools? Of hoe werkt Bitcoin nou eigenlijk? Ik zou zeggen, een bron met allerlei informatie. Ook al uitgebreid ingaand op wat zijn NFT's? Wat zijn nou die diverse coins? Hoe werken die? Et cetera. Allemaal gratis informatie kun je krijgen via de blog. Dus hiermee heb je alle links te pakken. Dus resumerend, we zitten al geruime tijd, zitten mijn klanten zitten short of uit de markt. Hè, vanuit Bitcoin 23.500 ongeveer, 600, ik weet niet even precies. Het signaal is nog steeds short en is nu wachten zeg maar wat de markt gaat doen. Maar vooralsnog zijn we of uit de markt, hè, dus we hebben lekker geprofiteerd van de stijging. En nu gaan we gewoon opwachten. En voor de klanten die dan ook short kunnen traden, die zitten short. Dus dat is resumerend het verhaal. En Jan Robert, wil ik eigenlijk jou nu de kans geven om even jouw presentatie te starten. Hij is goed. Even kijken, ik heb net een crypto trade van de week weer gedaan. Ik heb elke week een trade, en die zal ik straks wel even op mijn publiek.com zetten. En dat is Anchor. Dus als je meer wilt weten, ga rustig naar de website ook. En ik heb even een link in geplaatst van mijn boek. Ik heb een boek geschreven, Crypto Trading for Ambitious Beginners, ook in het Engels. Dus iedereen die Nederlands machtig is, die vroeg ik om via bol.com aan te schaffen. Als je dat interessant vindt natuurlijk. En ik heb ook een... ik heb ook namelijk een, hoe heet dat, een boek in het Engels. Dat is iets goedkoper. En dat is via Amazon te vinden. En ik wil graag ook even gelegenheid gebruik maken van nu. Is namelijk, ik heb volgende week van maandag tot en met vrijdag. Iedereen die geïnteresseerd is in daytrading. Een hele leuke sessie. Om te gaan daytraden. En dat is dus een challenge. Dan gaan we maandag tot vrijdag vanaf 9 uur daytrading doen. En pak ook een stukje crypto op. Want wat ik zei is dat ik namelijk... ik heb trouwens ook op mijn publiek.com meer informatie gegeven op mijn publiek.com. Zal ik even laten zien ook. Dat is bij deze register op de site geplaatst. En alle informatie valt te vinden op mijn publiek.com. Ook de opnames van vandaag, die laten we zien. Harmen van Wijk gaat altijd de opnames opzetten. Dus niet de vraag stellen, kan ik nog terugkijken? Altijd inschrijven. Dan krijg je vanzelf die dingen. Het aardige is,
Trouwens wel vind dat de website niet helemaal in ja, duidelijkheid uitblinkt momenteel. Ja, ik heb 5-daagse datetraining challenge. Er valt trouwens een hoofdprijs te winnen van €1497. Dus ook zeker aanraden om toch mee te doen. Ook al doe je niks. Open gratis account. Ik zal even laten zien welke ik bedoel. Via de challenge, via de webpagina kun je even kijken wat dat is. Het idee is dat wij maandag, volgende maandag start om 9 uur. Een uur tot anderhalf gaan we datetraden. En dat kan dus om 9 ochtends zijn. Dan wel ook in de middag een andere dag. Om iedereen gewoon de gelegenheid te geven. Op de link hebben wij een subscription link geplaatst. Enerzijds in Zoom. Je hoeft hem één keer aan te melden. Dan krijg je ook de terugkoppeling. En het enige wat je hoeft te doen is bij FXFlat een accountje openen. En dan zal ik ook aangeven dat je ook met daytrading, met Bitcoin en Ethereum kan handelen. Ik moet wel eerlijk zeggen dat de trading met FXFlat op Bitcoin en Ethereum is een leverage van 1 op 2. Dus het zal niet zo'n hele wilde swing zijn qua absolute bedragen. Maar wie vindt het in ieder geval leuk om mee te doen voor een hoofdprijs van €1497? Het idee is dat je dan €250 op de demo-account daar zoveel mogelijk op geld verdient natuurlijk. Ik doe het aan de hand van het systeem van Money to Work. En dat is ultra-korte termijn. Dus geen swing trade, maar korte termijn. En daar zal ik iets meer signalen op afgeven. Trouwens, dit is een discretionair systeem. Dus het is geen systeem zoals Tom. Als je echt signaal wilt hebben op long en short, althans long en short op Ethereum en Bitcoin, zou ik zeggen, Tom, sling even die vleesvergelijker erin. Wat ik hier dan heb, als het goed is, zie je ook de grafieken van Bitcoin. En als je het hier heel goed ziet, morgen trouwens ga ik dit systeem ook uitleggen aan de hand van goud. Meen ik, dat is voor de expert. We hebben nu zo'n 12 uur, dus kijk gewoon aandachtig. Wat we hier hebben is namelijk een 15 minuten grafiek bijvoorbeeld. Dan zie je dat ik vrij kort op de bal zit. Dus, en dat is namelijk, ik geef geen signaal af. Ten eerste, ik wil het niet. Ten tweede, wil ik ook geen gezeik met de AFM of zo. Dus dit is een systeem wat je zelf kunt installeren, waarbij je zelf in eigen hand het systeem hebt. En in ieder geval heb je hier dus ook signalen. Wat Tom ook zei, komt inderdaad overeen rond de 23.000. En dat we vaker ook long signalen hebben, korte ritjes. Dus wil je echt intradag spelen op elke markt die je dan ook wilt handelen. Dan zou ik zeker aanraden om dit systeem in ieder geval te bekijken. Morgen om 12 uur ben ik hier van de partij. Zou ik zeker dat aanraden om dat te volgen. Dus mijn vraag eigenlijk is, wie vindt het leuk om volgende week ook vanaf maandag tot en vrijdag mee te doen met die challenge? Het kost niks. Hooguit een uurtje, anderhalf tijd. En het aardige is, wat wij laten zien, is dat je het daytraden hoeft niet moeilijk te zijn. Als je een systeem hebt, nee, je moet gewoon een systeem hebben. En Robert Klein zei, ik doe mee, hartstikke mooi. Er is een secret prize, hoofdprijs. En FXFlat doet een pakket ermee. Ik vermoed dat het een boekpakket is. Ik durf niet helemaal te zeggen. Maar ik weet niet wat het is, maar Harm en ik en Motion hebben natuurlijk Trading for Money hebben dat opgericht. Hè? Trading for Money hebben het Money to Work Trading Support System hebben wij overgenomen. Hebben het pakket erin gezet. Dus dan zullen we dit erin knallen of een ander pakket. Dus ik zou zeggen, doe rustig mee. En het mooie is met het systeem trouwens ook, is dat je namelijk ook long en short kunt gaan in andere coins, zoals altcoins, zoals Cardano en Polkadot. Alleen ben ik niet zo heel blij met, ik zou niet zo heel veel daytrading doen met altcoins, heeft weinig zin. Ik hoor heel veel mensen die willen ingewikkelde dingen doen met altcoins. Ik zou zeggen, doe het gewoon lekker op de Bitcoin en Ethereum, want dan heb je meer dan voldoende namelijk. En omdat Jan, Robert, kan ik hier even wat vragen over stellen? Ja. Ik ben gewoon even nieuwsgierig, hè? Ja. Zeg maar, allereerst, ik neem aan, ik zie een pijltje naar beneden staan. Dan neem ik aan dat hij op het einde van die bar, dat hij close gaat. Of gaat hij op de open van de bar, gaat hij bijvoorbeeld zo'n pijltje naar beneden? Goed dat je zegt. Nee, dat is op het einde van de bar, inderdaad, einde close. En dat is inderdaad, wacht gewoon de candle af.
Er is een pijl die wordt trouwens wel gesignaleerd op basis van die proprietary moving average. Dat is een aangepaste moving average. Die heeft trouwens Alois Matthijs ontwikkeld met het programma. Ik niet. Dus ik weet niet wat er onder de motorkap gebeurt. Maar het gaat erom dat het systeem heel dicht op de markt zit. En dit is echt puur voor daytrading. En ik ga ze ook niet overnight. Ik weet niet hoe jij erin staat. Kijk, als jij swing trades doet, ik doe wel swing trades met Forex of andere dingen, dan kun je dat voor lange termijn iets langer laten lopen. Maar als je echt puur een daytrader bent, zou ik dat niet aanraden. Even kijken hoor. Als ik hier dus bovenin zie je dus een pijl verschijnen. En je ziet er bovenin een time left. Nou, time left wil zeggen, dus nog 21 seconden te gaan voordat die minute bar klaar is. Nou, als die laatste 10 seconden klaar is, nou, dan wil ik dan zich een koopsignaal inknallen en dan ook gaan kopen. En onderin zie je een soort MT-indicator, een aangepaste MACD. Dat is meer een filter. En je ziet ook dat die bovenste lijn, die pakt heel korte signalen op met een bevestiging onderin. En, maar die, je moet wel wachten op het signaal. Dus het is niet zo dat je dan... Wat ik zeg, bijvoorbeeld deze bar die je nu net zeg maar groen zag worden. Stel ja. Die intrabar gaat veranderen en hij zakt in één keer naar rood, dan verdwijnt het pijltje. Dan gaat het pijltje verdwijnen, klopt. Je moet echt wachten tot, tot het signaal klaar is, inderdaad. Ja. Dus, okay. Ik werk dit ook, zeg maar, dit is een MT4, dus dan handel je niet Bitcoin, maar dan handel je op Contracts for Difference. Je handelt tegen een broker, of in ieder geval in een pool, inderdaad. Klopt. Het is geen spotmarkt, nee. Nee, dus het is niet echt de Bitcoins, maar een derivaat waar je, van Bitcoin waar je ja. Op... Ik moet wel zeggen, eerlijk gezegd, dat de spread aardig, nou ja, procentueel gewijs valt ook wel mee, dus 40 punten. In de echte markt is het 1 punt. Zeg maar, bij Bitcoin ja, is het 1 punt en hier is het 40 punten. Dat klopt, dat is zo. En, maar goed, het punt is dat als ik naar de Binance kijk of FTX, dan zit je op een heel UX-unfriendly platform te handelen. Volgens mij heb je ook Infinox als broker. Dus als er is een Infinox-account... Ik weet niet wat jouw preferred broker is. Ik heb ook... Als ik heel eerlijk ben, kijken voor Bitcoin en Ethereum... Als je mij echt vraagt wat is mijn preferred broker... dan is het voor, zeg maar, voor echte Bitcoins en Ethereum. Dan is het eigenlijk geen enkele CFD-broker. Dus ook niet Infinox of iets dergelijks. Mijn voorkeur is echte Bitcoins of... of een future, waar ook maximaal zeg maar $1 spread is. Want alleen de precies. Maar het punt is dat die Binance, ik ben met me eens dat Binance, zeker als je een leek bent, dit is gewoon een click-and-go systeem en dan kun je in één keer zelf handelen. Ja. Met Binance moet je take profit stop los, dat is een gehassel. Kijk, als jij je signaaltjes oppikt met Bitcoin Ethereum, dan is Binance wel prima. En vanuit Long Only, dat is natuurlijk ook met Bitfavo, dat is ook wel prima. Maar als je echt wilt daytraden, dan is het zo. Ik wil even een korte tackelen. SJ, je krijgt geen signalen. Wat het punt is, wij gaan gedurende challenge. Ik ga op mijn signalen hier handelen. Jij mag op basis van je eigen signalen handelen. Het punt is dat wij gewoon in die week onze inzichten geven. Leon zal mij daarmee assisteren. En dus dat is in ieder geval wat ik wil doen. En ik weet niet of misschien ook een andere... wij handelen gewoon met het MTW-systeem daarmee. En ook laten gewoon zien wat het idee is. Maar basically is het ook zo dat je namelijk... het gaat om de trend, Tom. Hè? Jij hebt ook, ook met een trendindicator... Je hebt klopt inderdaad. Trend is your friend, zeker waar. Alleen de vraag is altijd wel, zeg maar, hoe kort kun je het spelen? Want ik bedoel, mijn systeem kan je ook op de 1 minuut doen. Maar om een voorbeeld te geven, ik zie nu, zeg maar, aan de rechterkant zie ik 21,50, 21,80. Ja. Zeg maar, als een verschilletje. Mm-hmm. Maar, en nu 21,195. Maar de spread is al, zeg maar, 45 punten. Dus dat hele verschil tussen 21,50 en 21,95, dan ben je al kwijt aan transactiekosten. Klopt. Je transactiekosten moeten bij korte termijn trading moeten super laag zijn. Wil je winstgevend kunnen traden,
En er moet voldoende beweging zijn. Dus het is een balans tussen verschillende afwegingen. Er komt ook nog eens bij CFD brokers. Mocht je toevallig het overnight moment hebben. Dus mocht je toevallig long of short zitten, zeg maar om het wisselmoment om 11 uur. Ja, dan ga je ook nog eens een keer swapkosten betalen. Maar, dus, daarom ook, maar dat is ook het aardige. Kijk, als je gewoon tech-savvy bent, pak je gewoon een FTX-accountje of een Binance. Dan ga je daar op klikken. Want ik heb ook wel eens met andere markten, sommigen die handelen gewoon futures op DAX of zo. En die pakken dit gewoon als signaal op. Maar goed, ik wil even aangeven, dit is namelijk voor de challenge volgende week. Ja. En daarom is het ook zo dat je moet inderdaad markt hebben met lage spreads. En ook voor die challenge. Ons maakt het niet uit. Wij willen gewoon laten zien dat je zeker succesvol kunt handelen. Mits je weet wat je doet. Dat je een systeem hebt. Of het nou je wiggelroute systeem hebt. Of een glazen bol systeem. Of je eigen systeem. Wij laten zien aan de hand van MT4 Money to Work. Hoe wij daarmee omgaan. En je kan zelf inderdaad FC aangeven. Hoe je dat doet. Kijk, het punt is dat. Ik heb juist een uur tot anderhalf uur heb ik dat bewust gedaan. Omdat ik daarmee namelijk veel signalen kunt krijgen. En heb je wel ritjes nodig van een paar honderd punten. Maar goed, met Bitcoin is dat zeker wel te doen. Dus in ieder geval, ik heb namelijk ook net een artikel geplaatst op mijn... Van Anchor had ik nog beloofd om dat in te slingeren. En dat is bij deze, met de blog. Voor degene die trouwens ook meedoet met... die dat systeem al heeft van Money to Work. Ik weet niet wie dat al heeft. Maar of die ook inderdaad tevreden is. En we hebben vanavond ook weer... Elke week hebben wij een coachings, online coaching sessie. En morgen hebben we dat zelfs in het... In het Duits. Dus dat is een aardig ding. Nou, in ieder geval. Ik zal even kijken hoor. Ik moet even een ander schermpje laten zien. Dat is deze. SJ. Eigenlijk is de uitslag bekend. Iemand die het MC4 systeem al heeft gaat dus winnen. Nee, degene die de beste handelsmentaliteit heeft, die gaat winnen, SJ. Want niet iedereen kan elke dag handelen en ook niet iedereen zal meedoen. Maar het is wel zo dat wij dat gewoon laten zien aan de hand van ons systeem. Dat wij ons... Maar ik zie dat SJ een scepticus is. Dat is al sinds jaar en dag, maar dat geeft niet. Dus ik zou zeggen, meedoen is beleven, SJ. Dus als je niet meedoet, kun je ook niet oordelen. Dus ik daag je graag uit om mee te doen bij deze. En misschien ben je een beter trader dan wij. Wie zou het zeggen, SJ? Ik weet niet of jij ook een daytrader bent. En SJ, ben je ook al met crypto's aan de slag? Want dat is ook wel interessant. Nou, in ieder geval, dit is ook even het verhaal van afgelopen week. Ja, weet je niet, SJ. Weet je niet. Maar goed, dan kun je ons signaaltjes ook meepakken. Want ik laat gewoon zien, als we een signaal hebben. Jij hoeft alleen maar te kopen. Als ik een long of short ga, dan hoef je alleen maar het signaal op te volgen. Dus... Nou, dit is in ieder geval het verhaal, hè, Tom. Dit is de afgelopen 7 dagen performance. En als we dan een afgelopen maand pakken, dat zal iets in de plus zijn. Nou, in ieder geval BNB en Ethereum in de plus. En als we year-to-date kijken, ja, daar word je niet echt vrolijk van, volgens mij. En even kijken of we dat kunnen fixen. Ja, het is toch verhaal. Dat is dan 22. 22. Had jij die tradesvergelijking nog ingeslingerd of niet, Tom? Ja, nog niet. Misschien dat jij dat eventjes kan doen. Ja, precies. Nou, dit is het verhaal. Hè. Dit is volgens mij custom. Dat is year to date. Nou, je ziet dus echt brutal slaughter in de crypto's. Dus gewoon meer dan 50% naar beneden, Bitcoin en Ethereum. Maar goed, als je dat iets breder perspectief kijkt. Sinds 2021 tot nu. Ja, dan zie je dus dat je wel... Ook BNB zie je meer dan 600% omhoog. Ethereum meer dan 100%.
En XRP, zoals Cardano, een aantal andere altcoins. Een handjevol. En misschien dat we het ook gewoon iets breder kunnen trekken. Dat is namelijk sinds 2020. Hier, dan heb je een ander verhaal. Dus met andere woorden, als jij met crypto meedoet, zorg ervoor dat je in ieder geval voldoende budget hebt. Dat je niet wordt uitgescheten als de markt naar beneden gaat, ook niet paniek raken. En volg gewoon de signalen. Als je dus swing trades wil doen met Bitcoin en Ethereum, zou ik zeggen, pak Tom zijn signalen op. Wil je iets meer met altcoins doen, pak mijn signalen ook mee. Oké, nu staat dit jaar wat minder. Maar je ziet ook dat als we dit afgelopen paar jaar hebben gekeken, nou, Bitcoin meer dan 200% hoger, of bijna 200%. Ethereum meer dan 1000%. BNB 1900%. Dus dit zijn rendementen die mogelijk zijn. Dus if you can't stand the heat, stay out of the kitchen, wordt ook wel gezegd. En ook wel, wat ook wel gezegd is, dat if you can't stand the big drops, if you can't handle the big drops, you definitely cannot handle the big swings to the upside again. Wat ik ook wel een aardige vind, is trouwens Crypto Bubbles. Dat is een aardige website. Theo vroeg naar toe, straks komt weer een hype, heeft zich de boot niet willen missen. Ja, dat is een fear of missing out inderdaad. Maar zorg er wel dat je goed gepositioneerd bent. Ja, dan is dat, dit is een hele leuke website. Voor mij zie je de Crypto Bubbles ook, hè. Vanaf afgelopen jaar volgens mij. Met hier en daar wat green shoots, GMT, de Steppen, Leo, Shiba Inu, Ton. Ja, maar over het algemeen zijn er bloedrode cijfers hier. Van de top 100 zie ik hier. Nou, top 1000 zal wel dramatisch zijn. En top 1000 coins zijn van die hele kleine coins. En het is een beetje komen en gaan. Dus ik hoorde een geluidje, Tom, of niet? Nou, geen idee. Maar ik zit even te kijken. Ik zie inderdaad bij die wat kleinere coins. Min 96,3, min 97,3, min 95,9. Dus dat is inderdaad, zeg maar, met die, met die kleinere. Dus ja. Dus dat was ook even, zeg maar, mijn feedback over, zeg maar, niet de boot willen missen. Ja. Doe het wel vanaf het juiste niveau. Dus probeer, weet je wel, kijk, als je, ik noem maar wat, min 96% moet goedmaken, dan moet je eerst 2500% weer stijgen om break-even te komen. Dus doe het vanaf het juiste moment en niet te vroeg in die altcoins. Nee, precies. En wat ik ook heb gedaan, ik zat ook in Terra Luna trouwens. Ik had een, ook voor die Crypto Extend Challenge had ik dat gedaan. Mijn strategie is altijd dat ik dan een deel winst neem, 40, 50, 60%. Ja. Knal ik een deel eruit en de rest op break-even inknallen. En dan als het naar beneden gaat, dan, dan heb je dan een scratch. Dus dat is ook gewoon een tip, gewoon global tip, is gewoon algemeen. Want je moet niet vergeten, dit zijn ook mogelijk, hè, dat je dan vertienvoudiging hebt in zo'n coin. Dat kan best, dat is best mogelijk, dat was vorig jaar ook. Alleen ja, dan moet je inderdaad, wat Tom zei, ritjes maken en dat op tijd uitgaan. En dat is de hele eireten. Als je zegt, nou, ik kan al die 21.000 coins niet filteren, nou, daar zijn wij dan voor. En met mijn service kun je daar prima mee uit de voeten. En, dat is ook precies waar jouw toegevoegde waarde kan zitten, Jan-Robert, om die trend goed aan te geven. Ja, absoluut. Nou, in ieder geval, dit is mijn takeaway, dus Anchor. Kijk er goed even naar. En waarom? Ik heb namelijk een... Het zijn diverse mogelijkheden. Je kunt namelijk die moving averages inknallen. Dit is een weekgrafiek. Deze. En ik zal deze even op een... even kijken, op een dagkoers zetten. En even op de light mode. Dat is iets beter te zien. En hier heb je dus een... wat ik altijd wel interessant vind. Hoge volumes omhoog. Minder sterke correctie, gewoon full retracement. Niet echt sterk, maar goed, dus wel met laag volume. En zolang dus de koers boven de moving average... Ik heb hier vier neergezet. Kortere, 8,21, 34, 55, iets groter. Over iets lange termijn. En breakout level, dus moeten we eens wachten op een green shoot. De timing voor mij zou zijn, wacht op een early entry. Dus ga je nog een etage lager op 4 uur grafiek. Moet je wachten tot je echt een breakout hebt aan to the upside. En naar mijn idee zou ik dan zeggen, oké, pak een high van afgelopen bars. Rond de 4 cent ongeveer. Dan zit je een beetje safe.
Je kunt ook bij TradingView kun je hier een alert op aan toevoegen. Het is heel simpel. Ga met de rechter muisklik add alert. Nou, dan kun je dus alert kun je op een prijsje zetten. En dan moet ik even kijken of ik die in kan zetten. Dat is anchor op de prijs zelf. Value. Dan moet die value boven de 4 cent zijn. En dan is dat volgens mij crossing up. Crossing up. Nou, create. En dan krijg je via je e-mail. En ik krijg een fout melden, maar dat is in ieder geval dat kun je dus een e-mail krijgen, een sms. Als de markt naar boven gaat en dan krijg je daar een alertje op. Dus zo kun je die altcoins ook een beetje bespelen. Nou, in ieder geval. Tom die zegt, ik heb liever bubbels, champagnebubbels. Nou, ik hou het even bij water. Ik zou zeggen in ieder geval, do try this at home, doe het klein. En Tom, ik heb niks meer aan toe te voegen. Misschien voor de volgende keer zie ik jou weer volgende week maandag. En dan zijn we weer van de partijen. Same time, same place. Different story. Mag ik jou weer bedanken. En ook degene die trouwens naar Field News wil, eind september gaan we een field trip doen naar Field News. Vanaf 28 september. En dan moet ik in de ochtend, 1 oktober moet ik naar Frankfurt voor World of Trading. Maar dan blijf ik een paar dagen Field News. Dus als iemand interesse heeft, feel free om even een mail naar mij toe te slingeren. En dan, dan kun je dat kijken. Chris zegt, dag Tom en Jan Robert, ik dank wel voor je info. Je belt even met de challenge, hoop ik is het goed. Je mag altijd bellen, dat is geen probleem. En Tom, bedankt voor je goede uitleg en wijsheid. Zegt Theo, dus nou. Dankjewel iedereen en heel succes. En tot de volgende keer. En yes, tot morgen, 12 uur. Ciao, ciao. Bye, bye. Bye.